Noorderwien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het is Wijsje en dan praten we altijd bij een artiest of een oor uit de muziekverhaal. Joert mij een intrigerende dame, die had een prachtig album uitgebracht, maar er komen 2 premières aan. Een Frieske en een landelijke, die ene in De Lamar in Amsterdam en de andere in De Lawaai. En daar zit ik Joert echt namelijk. Want nevens mij, Nienke Laverman, want hoe die haik het. Leuk dat ze best trouwens. Ja, vind ik. En goed om die weer eens even te spreken. Neem eens even mee in die wereld op dit stap. Dan kom je hier in De Lawaai binnen. Je bent aan het oefenen, repeteren. Welke fase zit je maar eigenlijk? Ja, en we nemen het eigenlijk een opstart, want we hebben de voorstelling al maken. We hebben zelfs een ierlijn, hebben we hier een testweek hoorn. Dat De Lawaai is belutsen bij deze productie. Dit is fantastisch, we keren altijd te jochten. Toen hebben we eerst wat test, want we werken nog maar in videokunst. Dat is van mij nij. Dus dat hebben we in Ierlien dient. Toen hebben we in januari de voorstelling helemaal monteerd. Die periode stier plant, omdat we eigenlijk dan in januari op tour zoen. Nou, dat kon we doen net. Zitten we in een lockdown. En nu pakken we de voorstelling weer op. Dus even 2 dagen weer opstarten. Hoe weet ik alweer nog een politieverhoring en dan vreed geven we ervoor. Dus zei de vaststelling wordt helemaal monteerd. Hoe mag ik me dat voorstellen? Nou ja, het is een voorstelling. Ik krijg wat oors als een concert. Dan maak ik een setlijst. Nou, dat hebben we natuurlijk niet van hoe die volgende vernoemers. Maar hier zit dan nog weer. Nou ja, omdat dus ik maar videowerkers, de werkers maar verschillende disciplines. Het moet echt wel een geheel worden wat eigenlijk helemaal terugcomponeerd is en wat doogte. Zoals daar nog krijg wat tussendroog of is. Dus het is echt meer een voorstelling in die zin, een muzikale voorstelling als een concert. Dus het heeft cues en dus dat moet goed in elkaar zitten en hij heeft we draaien man techniek, dus moet ik wel heel exact weten wat we doen. Dus de herst dat wel vernederen, echt monteren. Dus we werken ik maar regisseur, maar Koos Terpstra. Daar ben ik wel heel wies mooi dat hij hem deze keer met de voorstelling bemoeit. En dan, op een gegeven moment zit het dan al in mijn koor en denk ik, ja, dit is hem. En dan Ja, want ik kan me voorstellen dat zij iets eerst op een soort virtuele tekentafel leidt. Misschien eerst wel in een holle. Ja, het begint vooral altijd met de volgorde van de muziek. Van wat is de lijn in die muziek? Er zit ik wel wat een dramaturgische lijn in, een inhoudelijke lijn doogt die, maar ik wil muzikaal. Klopt dat? En dan, er komt de video bij en de oergangen en wat doe je precies en waar is iets. Want ik doe deze voorstelling maar Sietse, Pruksma, mijn man. En die speelt allerhande instrumenten die kriskras door het podium staan. Dus dat moet dan al wat te plak vallen. Maar we hebben het gevoel dat het aardig te plak vallen is met deze voorstelling. Ja, maar dat is een beetje is haast elke minuut programmeerd in zijn show dus. Ja, zeker. Maar die video dan is het eigenlijk. We hebben wel zacht natuurlijk, want het is net leuk om elke joen exact hetzelfde aan te maken. Nee, wat is nogal een tour, wat dat onbelangrijk. Ja. Bepaalde dingen lezen vers, maar ik zag van wij zitten momenten van vrijheid, we zitten in oergangen, tussennoemers, ik krijg even lucht nemen, of even krijg wat oorst van. En improviseren. Ja, wat je invalt. Nou ja, improviseren, dat is voor mij echt iets, weet ik sowieso altijd wel wat huiverig van weer. Net een ding? Nee, ik ben wel van de controle, laat ik het zo zeggen. Laat ik het zacht uitdrukken. Maar nou had dat echt een plak gekregen in deze voorstelling. Dus het hele laatste deel, we hebben 11 noemers maken. En die krijgt al hier hoe die heen, inclusief dus video en doens. Er zit doens in de video. En dan aan het eind, weten we het eigenlijk net. Dan geven we een stuk in. Ziet ze begint met een bepaald pianothemaatje, maar dan weten we net dat we uitkomen. Ik ga geen tekst, ik jou mezelf geen taal in die zin en ik geen melodie. En we weten net hoe lang dat woording gaat. Maar dat had een inhoudelijke basis, zeg maar. En dat is misschien ook wel een reden dat ik het ontwaar. Ik denk van ik weet wat ik er mooi vertel. Het idee dat je er nou ook al van een deel de kriebels van krijgt, of net? Nee, meer van zin hoor. Ja, we hebben een paar keer hier nou, in januari dus. En toen dacht ik, maar dit is eigenlijk best leuk. Waar wie ik nu zo benauwd voor? Ja. En het bleef wel spannend natuurlijk. Want je weet nooit hoe je op dat moment, als je er wat inkomt, als je het vieren of... Maar we kwamen er eigenlijk op uit, dat ik krijg maar wat plant ook je dat je best wel ook grote thema's van hoe staan wij als mensen nou in de vraat, wat voor keuzes maak je, waarom eigenlijk.
En dan met alle verschillende crises waar we dan in zitten, misschien al is dat best wel een heftig thema om het over te hebben. En uiteindelijk dachten we, ja, maar wat we echt zitten willen, is dat we het misschien alle wel even net weten. En hoe erg is dat eigenlijk, om het net te weten? Ik weet namelijk, in elk artistiek proces komt die fase ik in. Dan begint maar een leuk idee en denk je, oh ja. En dan denk je te weten. Ja, dan denk je te weten, maar dan komen de twijfels. En dan uiteindelijk wist het soms even helemaal niet meer. Dan just het gewoon net. Dan denk je, waarom doe ik dit? En hoe kom ik je weer uit? En Krekel wist dat eigenlijk altijd nodig om ergens uit te komen, was het van tevoren net bedenken in hier. Wist wel, was die zelf ik maar verrast. En ik heb er door die artistieke processen op leren te vertrouwen dat die momenten altijd weer komen. Dat net weten nodig is om bij iets oors uit te komen. En dat willen we eigenlijk veel bij mij, maar dat stik ik aan het slot. Van oké, ik heb nou een heel soort dingen zijn, een soort tekst in de west, een soort beelden en een soort heftigheid. En misschien weten we het wel even net, misschien al. En misschien, maar we dan maar even een taai aan. En waar weet wat we dan uitkomen. En dat in een totaal gecontroleerde wereld. Het is ja, precies. doel van controle, maar de maatschappij is ik wel heel erg zat. Ik denk dat wij daar misschien al wel van houden, van een bepaalde controle. Het is natuurlijk, ja, dat ik op zich hier van waarom hebben wij ons ontwikkelen hier vooral hier in het westen naar waar we tot nota binnen, steeds maar in een wereld eigenlijk van beton, van steden, van inderdaad de illusie van controle misschien wel. Nou ja, proto-elektronica, internet. Ja, en inderdaad het gevoel dat je daarmee misschien wel net oerleveren bent aan de natuur en de krachten van de natuur. Aan de andere kant, als het even nog inzoomt, ja, dan ben we natuurlijk natuur. Wij jaren daarbij. En wij zullen altijd op ieder manier toch een oerlever wezen. Omdat die krachten volle grutter binnen. Dus het is natuurlijk een illusie om te denken dat wij dat controleren kunnen. Maar we doen dat toch, ja, op een zekere mate hebben we wel een bepaalde controle verworven. En daar vielen we iets prettig bij. Maar ik denk dat het altijd goed is om je te realiseren dat het leven net te controleren is. Dat het uiteindelijk chaos is. En dat er iets moois zit in het maaien, maar die stroom van wat het leven is. En dat juist op hele mooie plakken brengen kan. En dat daar de creativiteit ik zit. En dat je daar dus op een bepaalde manier op vertrouwen kan. En dus bijvoorbeeld, en dan maak ik een heel flauw bretje, dus ik je net 6 uur thuis best. Precies. Uit je patroon. Ja, dat is het. Ja, dat heb ik mijn plant echt bezocht van ik persoonlijk trouwens, al deze vaste patronen, gewoontes, in het lucht houden. Waarom doen we de dingen dat we ze doen? Ja. Is het omdat we ze altijd dienen hebben? Of omdat hem dat vertellen? Of omdat oren... En als er echt is weer even mijn frisse blik naar just, dan vreeg ze vaak, wauw, van hé, maar steen ik je eigenlijk wel achter? Ken het ik oors? En dat is, ja, ik vond het heel verfrissend. Ja. Straks een product nummers van plant, geef we draaien. Doe zij plant, omdat wij nog Fries praten? Ja. Nee, maar neemt het ook wel eens plant op zijn Engels? Had ik Engels praten, dan neem ik plant. Nee, ik vond het wel een mooi woord, maar ik is er mij scoren dus ik nog. Hè? Het plant, is draaitalig, ja. De voorstelling is ik draaitalig. Ja. Zij worden tussen. Ik kom toch weer even om waarom op het nummer dat beroemd is voor de culturele hoofdstad. We draaien eerst even en dan moet mij bij even een link met culturele hoofdstad, sabbatical, Mongolië en dan komen we uit bij plant. Hè? Kom die nest uit, jongen. Het nest warm van verliezen. Squorie op de gardinen. Spring eruit de dag is nacht. Yes, de klokken. De toekomst roept om daar. Just erachterop, hij staat iets in de wind. Stil is, dan staat het aan. Stil is om te vliegen, om te vliegen, om te vliegen, om te vliegen. 6 uur tussen. Het thema noemen natuurlijk van de culturele hoofdstad Ljouwert, Friesland 2018. Ik draai het omdat ik Joert in deze 1 op 1 partij Nico Laverman te gast had. Alhoewel wij beiden zijn te gast Joert in Dollewij, dat ik even zijn. Dat had alles te kijken met de komende première. Ja, handbal spelen, dan weer premières. Hoe verwarrend is dat? Ja, het had een vreemde periode geweest natuurlijk met corona. Ja. Maar ik wil weer achteraf, jongen, ik wil weer heel goed. Het had
de voorstelling en de cd denk ik eigenlijk heel goed die extra tijd die we kregen hebben. Want hij weer een Ierlien weer de plaat al klaar. En toen waren eigenlijk ik op tournee, in eerste instantie in november. Nou, daar kon net terug in, dus toen dacht ik, wat doen we nou met die plaat, met het album? De meeste kom je heen, boekers en management zeiden dan, ja, als het ook je een tour hast, dan kun je geen plaat uitbrengen. Dat ben je van die wetmatigheden. En toen dachten wij, maar hoe zo? Er zijn toch andere manieren? Dat is ik weer, die patroon van keer die is erop rekken, en toen kwam Sietse eigenlijk met het idee van, nou, waarom net een slow album release doen? Wat is dat? Nou, we moesten echt een ier oerbruggen. We hebben hier een half nummers op de plaat. We hebben nog een 12e extra track opgenomen. Nou, dat ben 12 man. Dus per maand een nummer uitbracht. Together met een podcast. Want we wonen al iets met podcasts. We wonen al een stuk of 3 maandjes of zo. Interviews met mensen die mij inspireren. En toen dachten we, nou, maandjes weer de 12. Ja. Dus dan bij elk nummer een podcast. Ze krijgt elk nummer ik een soort diepte. De gast die reflecteert ik op dat nummer. Je hebt het vanuit zien of haar perspectief. Hoe dat stukje van de thematiek. En dat had zo'n riek proces geweest. Geweldig, die meetings met die mensen. Ja, want ik kan ook al jet. Justiana bij met Jochem Meijer nog luisteren. Ja, Nog een keer onderbreken. Maar ik vond dat zo'n mooi verhaal, hoe je hem dat deel zet. Nou. Maar hij wie ik zou iepen. Ja. Dat wie, hij houdt eigenlijk nooit interviews. Het wie ook al heel bijzonder dat het dit waar wordt. Ja. Dus hebben we op de Slufte zitten, op Texel. En hebben het gewoon hoe zien leefde voor natuur. En de leefde in het algemeen. En dat hij denkt dat het al goed commercieel of net. Hoe hij erin zit. En het weer gewoon een ontroerend gesprek. Maar zij hier we dus al van die mooie meetings. En eigenlijk krijgt dus het hele materiaal ik tijd om te riepjen. Dat merk ik nou. Ik vind het is echt wel weer meer indaald. Ik weet nou beter wat ik zie op een of andere manier als een Jelly Aline. Dus ja, het had zeker geen verlenen geweest. Het had misschien eigenlijk wel winst geweest gewoon. En dat ziet al de hele tijd ik onder dit traject van het thema tijd nemen is voor u ook wel heel belangrijk. Toen ben ik begonnen eigenlijk dit hele proces met het nemen van een jaar vrij om te schreeuwen. Ja, maar jij er iets van een sabbatical, maar dat ik dacht, ik jij die hem heel actief nog west binnen en schreeuwen. Ik denk, hoezo sabbatical? Nou, sabbatical in die zin dat we niks ondernomen hebben. Nee, ik snap geen het wel, optredens, geen projecten, dus de hoest niks. En de kist, en er is geen deadline van wanneer moet er dan iets werken qua schreeuwen. Je begint gewoon nooit te denken en dan komen de dingen en zonder druk, zonder een soort einddoel werd het helemaal. En we hebben heel soort team met de band natuurlijk erop. We hebben op reis geweest, maar we zijn nog trouwd in dat jaar. Want daar kwamen we via ik maar nooit ontdaan. Dat soort dingen. Nou, dat is dan. Maar dat tijd nemen wat dat oplevert, daar denk ik elke keer wel weer versteld van. Als dus echt even stilstjes, zeg maar, van je gevoel. We zeggen altijd van stilstand is achteruitgang. Nou, daar ben ik het net maar eens. Dat is vaak echt we hebben al je misschien wel mooi maken wat er gebeurde in het begin van die coronaperiode. Dat er een soort reflectie komt er hoe je heen. We trooien toch even. Ik werd even fris naar de dingen van hoe doen we ze eigenlijk, zo de dingen oorsmaten. Wat vind ik echt belangrijk? Wat is van weerde weer? En dat. Die romte is er in San hier. En dan zes dus echt volle grotere stappen als was het even tussen de bedrijven terug dwaansoerst. En toen dacht ik, als dat op je persoonlijk als zangrut effect had, zodat misschien ik was een werkje van een samenleving. Weet je wel? We staan dus van best grote opgaves. Wat voor de gebeuren als we echt dus pas op de plaats maatjes doen. Want we gaan echt net even tussen de bedrijven terug de oplossingen verzinnen voor die enorme opgaves we hebben verstaan. Ja, binnen het probleem denk ik, krijg wat er voor. Hè? Ja, ik bedoel, dit is, ietsjes. Ja. Wat aardig, want kan ook op podcast luisteren en nog even op die van Jochem Meijer waarom komen. Want die zei op een gegeven moment, jouw wijs, het heel verhaal uit zichzelf van, het week wel weer een mooie uitdaging dat ze werken, want ik bedwongen om creatief te wijzen. Dat begon toen Suwe kreeg ik al even hoor. Ja. Is dat ik wat het oplevert had, dat het creatief loskomst meer nog van die patronen of net? Ja, had je namelijk. Ik begreep dat Meijer daar ook op begon. Ik zei van, ik wil gewoon dwongen om oors te Ja, hij hier ik een sabbatical om, inderdaad. Ja, en dat wie bij hem ik echt 9 heb je helemaal een eind van zien Latijn hij weer sloopt. Geen zie meer. Maar dat is wat het doet. Als er even tussen die dingetjes toch iets nijs schreeuwen is of bedenken is, dan bleef toch een beetje in die groef zitten west al insist. Dan is het eigenlijk meer van hetzelfde. En ik merk dat je echt even dat trobrekken en het stilzetten, en je had er de tijd voor, de dingen bezinken kunnen, dan je bent rigoureus, je komt dieper of zo. Je kan, ik merk dat ik in het persoonlijk leven, we hebben
in dat jaar ik echt in de huishouden ik radicale keuzes maken. Ik vanuit, werd we het nou over hebben, hoe geven we maar de raad om je heen om. Ben je oors leven hier? Ja, eigenlijk wel. Want dan denk je eigenlijk zelf, ja, maar waarom had ik zo emotioneel weer bij het zien van een foto, helemaal een vogel erop die het helemaal weer in plastic wikkel is, omdat die dat zin komt bij de zee. En dan, hoe kan ik dan de volgende dag gewoon weer naar de supermarkt gaan en weer al dat plastic binnenhellen? Dus als voorbeeld. Dus we hebben we proberen die zero waste te leven. En dat is een uitdaging van, hoe lukt dat dan? En wat geven we? En dan was dus even al die gewoontes het licht houden. Ik hoor dingen, we zijn volledig biologisch eten, vegetarisch. Gewoon dat je denkt, ik wil net meer om bepaalde dingen bijdragen, weet ik eigenlijk net achterstaan. Als ik de bestilsteen, word ik er emotioneel van, dus dan maak ik daar iets mee. En als je het droog haast, dat merk ik bij een heel veel mensen om je heen die ik daarover vertel. En die hebben dan ik wel zo'n gevoel van, dat zoek eigenlijk ik wil wollen, maar ja, dat kan er nou even net bij. Nee. En dat is precies, wat dat tijd neemt een dot. Van dan kan het er niet eens vol, dan kiest hij erin verdiepje. Het neemt ik tijd, want dan mag je echt routines verlezen. Dan mag je in verdiepje. Hoe werk ik nu boodschap dan? Hoe doe ik dat dan? Al je potjes verzamelen. En dan staat doe ik het nou. Ja. Ik ga eens naar de merk en dat soort dingen. Maar een tas vol glazen potjes en en het voelt heel goed om op die manier veel meer naar je waarden te leven eigenlijk. En zij is dat op persoonlijk vlak en op artistiek vlak binnen dat soort stappen zetten. Ik ken nou de bevlogen artiest, hè, de zangeres, de dichter, praten best ik ouder. Ja. Ja. Maakt het tot het makkelijker of moeilijker? Want aan de ene kant directief wel vaak en ecologisch, want ik ben zelf ook ouder. Ja. Die toekomst van die band, die maar we toch op een of andere manier zien, te verbeteren. Ja. Ja, het scenario is redelijk gitzwart ontwitten, zo staat het zo. En ook een band binnen band, met hun eigen dynamiek. En het gezin had zijn eigen dynamiek. Ja. Botst dat soms ook of net? Met een nieuwe lifestyle en een idee. Oh nee, dat is ze helemaal niet mooi. Dat snappen ze dus volledig. Ja. Daarin is het echt een nieuwe generatie die is just. Is die nieuwe generatie oors? Had je het idee? Ja, ze zijn super nog kritischer als zo. En het ben ik echt boetenmansjes, die mansjes van u. Die binnen dus alleen van de vogels en boetenwezen en de natuur. Dus geen Playstations de hele dag? Nee, dat hoe ze net. Dat is heel mooi. Dus in die zin gaat dat heel erg vanzelf. En genieten we ontzettend ervan dat dat ik mooi aan kennen. En dat heel erg vanzelf gaat. Dat we ze dat niet hoeven op te dringen van kom maar naar boeten of je nou eens wat er is. Nee, dat gaat eigenlijk heel vanzelf. Dus dat is machtig. Maar in je holle gaat het natuurlijk botst dat wel eens. Maar jeetje, aan de ene kant is het die skint met mooi aan en het genieten van de dingen. En aan de andere kant inderdaad de paniek soms van waar gaan we heen. Ja. Ja. En hoe... en die gedachte kwam bij mij ook op van hoe je wil als mem zeggen dat alles goed komt. Dat alles goed komt, altijd. Maar toen dacht ik, ja, maar ken ik dat eigenlijk zeggen? Als ik echt eerlijk ben. Wat ken ik wel net zeggen hoe het ervoor staat. Maar was die bijna een onbezorgde jeugd? Precies, denk ik. Ja, en ze tegelijk ik bewust maatje van wat er wel omkomt. En dat is soms wel een moeilijk randje. Daar heb ik me worstelen en daar is uiteindelijk ik weer een noemer uit kwam, want dat helpt dan natuurlijk om het te vangen. En welke noemer wie dat? Dat wie Saberelon en die is als laatste ontstaan omdat ik echt wel even ziekje moest naar de wudden. Want ik kwam op een refreinriegel uit alles wat ik zeggen ken. Ja, want ik zie het ziekje van wat zeg ik nou woltje in hun dan. Maar er kwam maar net een zin achterom. Dus het bleef bij alles wat ik zeggen ken, puntje, puntje, puntje. En dan helpt op zo'n moment de klank van die zin mij naar de volgende woorden. Alles wat ik zeggen ken, is dat leefde net stikken ken. Nou ja, ik denk, dat ken ik inderdaad voluit zeggen. We gaan draaien, Saberelon. Där djupen när ett ljud när det sena ge din livgö om en sjå kom god. 'Cause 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 'cause
prachtig nummer van, vind ik persoonlijk een heel mooi album, Plons. En dit weer Seberenloon. En grappig, Nienke, we gaan kijken door Jochem Meijer, want dat nummer, want toen had toen al die gasten die in die podcast best met praat had een nummer plakt. Ja. Zijn uitspraak kon nog wel ietsje beter, maar hij is hij best in ieder geval. Maar het is wel aardig, want ik hier wel het idee, product van dit soort interviews en dan is het leuk en gezellig en dan praat hij in mij. Maar ik hier wel het idee dat het echt impact op hem maken had. Ja, dit noemen rekken. Het hele verhaal, natuurgebied, weet je, hem zit niet meer naar Skiel, nee, Texel aanreizigen, Ja, zeg ik. zijn favoriete eiland. Zit Ja. op de Slufter. Maar het maakt wel indruk, hier het idee. Ja, ik zong een stukje van dit nummer voor hem. En hij liet hem echt eruit op dat moment mooi. En had ik ben. Dus hij viel dat ik zat, denk ik. Wie dat ik er een om hem te vregen? Ja, verschillende dingen. Ja, ik hier wel direct het gevoel dat dit nummer bij hem paste. Op een of andere manier. En ik weet dat hij een enorme liefde had voor de natuur. En ik wil hem verschillende dingen vregen. Ik van hoe verweefst dat mooi die kunst. Maar was het makkelijkste podium. Hoe neemt dat daar in mooi en wat is het wel, wat is het net. Omdat het best wel ziekje is, vind ik als kunstenaar, nou een juiste toon. Van hoe breng je dan dit, wat je vertellen wil, dat vonkje wat je bij een publiek oerslaan, hoe zet je dat in woorden en hoe op een manier de mensen net aanjekje, want het is een heftig thema. Het is vaak net een goed nice verhaal. Het is iets waar we iets mee matten, maar wat super complex is en omvangrijk. En hoe vies dan de toon? En hij had natuurlijk de humor. En hij had het op een hele mooie manier die in zijn laatste voorstelling werd er dus Bach er op een gegeven moment ik nog inkomen leed en werd hij dan verteld hoe hij zit te voelen en dan dus dat doet hij op een goede manier. Ik had dat ik nooit zacht. Maar plant heb ik echt een eerste schreeuwronde gewoon waar ik even fit gooid heb. Omdat eigenlijk alle eerste emoties, de ongeventileerde emoties van de frustratie en wat ben we nog voor sukkels dat we alles naar de kloten helpen, dat moest er al hieruit. Maar, en dat jij ik in een oorinterview de toon. Ja, van Daar oké. had naar ziekje maat, van wat is de goede toon? Ja, dus dat is net die rauwe frustratie. Dan ben ik een hele leuke platen maken in de Ja, dat kan wel. In de skiernis natuurlijk. Ja. Maar dan smiest het meestal echt in het gezicht. En ik dacht, get dat dan werken? Je meestal daarvan, komen ze daarvan in beweging of rekken dat iets? En ik dacht, ja, uiteindelijk, ik maak nog een vierde ziekje. Dus toen kwam ik in de tweede ronde op een, wat subtielere vormen. Met bijvoorbeeld ik Your Ancestor, noem maar uit ontstaan is. En Seberenloon, werd ik de twijfel in zit en een soort dubbelhit. Want uiteindelijk weet ik het net. Dus je moet net vervallen in oordelen erover. Want dan heb ik zoiets van, ja, dat jij ik al op het nijs en ik weet het al je wel. En dan hoeft het me net nog een keer te vertellen. Dus ik wil uitnodigen. Dus. Ja, precies. Ik wil uitnodigen om erover te denken. En ik wil prikkelen en wil confronteren. Maar op een manier dat het met mensen zelf leidt van, wat was er maar dorst. Het is een heel verfijnd spel, liep het mij. Ja. Een beetje aantrekken. Zeker. Een beetje afduwen. Ja, dat is echt even ziekje. Maar dat wie ik ben mooi, dat we dus die tijd daarvan heen. Een gek gedachtsexperiment. Ik ben een muziekliefhebber en ik denk altijd, jij van zo'n Sielesoort en de Fado, daar was dus het kleinkunst, dus er was een heel grote hoek en dan was het al bezet en dan best west. En, stel nou, dus is te denken, dan had een bepaalde emotie, dan wordt een verhaal verteld met Plons. Hier het kind even een gedachte-experiment. Dus denk, ja, maar jongen, je moet een vrede punkplaat bij. Haha, ja. En ik zeg maar wat. Of je moet zwaar klassiek, ik wil in Bach-klanken worden doen. Of Ja. om mij het Nederlandstalige lied. Ik zeg Ja. maar, het levenslied. Ja. Hier dat kind van u 10 persoon. Ja. Hier dat kind. Dat denk ik wel. Want Wie is daar ik ziet ze heb dan me op heel naar wat- oor van, ik wil een snoeihurre metalplaat, want ik ben boos. Dit Ja. werk. Hier dat kind. Het hier wel kind, want het begint bij mij altijd wel vanuit wat wil ik vertellen. Ja. De inhoud. En wat is Maar dan muzikaal en de in- muziek die erbij past. Oké, dus ja. daarom fiets ik natuurlijk van in die muzikale genres heel bot heen en weer. Zo, ik kan me voorstellen dat het publiek mij net altijd volgen kan wat dat betreft. Want we zijn inmiddels heel veel van die Fado al. Ja. Ik heb inderdaad allerhande gebieden al verkend. Omdat ik me op dat moment, is het heel intuïtief werd ik dan bij uitkom. Dus en ik begin net met de muziek. Dus ik begin eerst, wat wil ik vertellen? Oké. Dat zie ik in mezelf op. Binnen teksten er dan, jij als de muziek is. Ja. Oké. Dus eerst wat wil ik vertellen en dan de teksten en dan pas de muziek. Dus het zou heel goed kunnen dan dat je uitkomt bij van oké, dit wordt dus een vette punkplaat. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Maar dan is het wel weer, is dat dan geloofwaardig? Want ik heb natuurlijk een bepaalde stemwet dan iets maar mat. En wat, Ja, dus oké, ik maar- zie je wel naar de randje van, want als ik echt iets doch weer terug dan stap ik in een rol. Dan Of het leeuwt is echt zo publiek het wil, ik dus net. echt denk je, ja. dus ik doe Ja. de...
Ja. Door de kistjes jongen en... Nou, ik heb in die eerste schreeuwronde echt een noemer dat heb ik later nog naar de Hoenekop stuurd van, nou, dit is volgens mij wat voor Jim, want dat wie dus echt zo'n lulk noemer. Dus soms komt het er wel uit. Maar uiteindelijk ben je weer een beetje puzzelen van, oké, hoe bloot toch ik weer dicht bij mezelf? En hoe bloot het geloofwaardig? Maar het ontstaat altijd vanuit, oké, wat is mijn verhaal? Ja, snap het. En ik snap die rol. Maar die doorzit bij wijze van spreken net dicht in die creativiteit. Nee, dus. zeker niet. Nee, want daar kwam er dus nou niet eens de Engelse taal bij. En het spoken word, wat ik wel naai is van mij. En waar ik eerst ik weer hoe een drempeltje moest. Hè, van oké, is het geloofwaardig in het Engels? Wat voor Engels? Is het Amerikaans Engels, Brits Engels? Wat ging het van? Dus er maar steeds ik weer een ingroeien voordat dat viel alsof dat echt van diezelf is. Zie je dat Engels hem zelf woont trouwens? Ja, eigenlijk tijdens het schrootproces. Omdat ik wel het gevoel hiervan, ik wil me hier meer uitspreken, mijn plant. En in het Fries kan ik me altijd in de poëzie heel goed uitdrukken, maar ik wil wat directer worden. En toen kwamen er gewoon Engelse zin voorbij. En in het Engels haarstaan ik de poëzie op een of andere manier. Dus het kan een bepaald directheid hebben en toch poëtisch blowen. Gelaagd iets, hè? Ja. En toen dacht ik, maar dat vind ik eigenlijk wel heel mooi. Het Engels en het Fries, want het ben natuurlijk, het is vierde familie van elkaar. Qua klanken zit het net vier van elkaar hoor. Precies, dat ik. Het is beide heel melodieus. En ja, nou is het echt 50-50 op deze plaat. Dat liep ik jaren in dit nummer, Gravity Rules. Gravity Rules van Nienke Laverman. Van haar zesde album intussen alweer. Het heet Plant, kist het op alle mogelijke manieren zissen. Daarbij zit een heel verhaal. Ik ga even op haar site zoeken, want bij elk nummer is er een podcast maken. En onder andere Jochem Meijer, maar ook bij andere Kupers. Dit nummer is wie ik planten bij letterlijk bij andere Kupers. Die zien holen bij wie ze spreken. Hoe reageerde die hier eerst op? Ja, hij wil heel Is haar man even praktisch? Iemand voelt ik de enthousiaste? Ik ga meedoen. Ja, hij wil direct mooi doen. Ja, ik ben sowieso verbaasd dat iedereen graag mooi werkje voer. Maar dat is mijn andere natuurlijk, ik bijzonder. Ja, dit nummer Gravity Rules gaat natuurlijk over dat we het uiteindelijk hier op ieder dwaammatten zullen. Ik al keer wel alle handen dingen betinken en raketten. Dat klinkt je wel heel wat bij National Geographic dat we binnenkort naar Mars kunnen. Maar nee, het gaat niet gebeuren. Dat zou hij hij vertelde heel mooi van dat hij had natuurlijk 2 keer in de Romte geweest, 1 keer een jaar hier lang. En hij vertelde, ik weet net dat het de eerste keer of de tweede keer weer, maar dat hij dan zweefde dat hij eigenlijk een claustrofobisch gevoel kreeg. Maar net voor hemzelf, want dat had sommige mensen niet. Dan zit hij in die capsule en hier zit hij... Wat doe je? Ja, door een hoes. Maar hij zei, nee, ik kreeg een claustrofobisch gevoel voor Jim. Op Ierde. Ierdbewenners. Want hij zegt dat hele liedse baltje natuurlijk zweven in die onmetelijke duisternis. Niks is en werd niks leven in. En hij dacht, oh jongens, dat we het daar verknallen, kunnen we nergens heen. Dus inderdaad, ik net naar Mars. Dus het is echt jere werd wij het dwam moeten zullen. En dus dat gevoel, dat voel hem echt heel bot. Hij zei, natuurlijk wist ik dat al, maar dan heeft echt dan just dat en denkt, oh jongens, dit is zakwetsper. Ja. Dus weer mooi om dat verhaal te jaren. En ik hoed er, zie je er nog een siepel of zo mooi of een siepelplantje, dat hij dan ik ontroert nog water nog iets. We zitten sinds een jaar hier. En daar is dan even nog een plantje groeien just of zo. Dat ze nog even iets van de natuur, dat we die hier kennen. Want dat is daar natuurlijk is niks. Dat is het mooie verhaal. Dus dat is zo mooi om dit soort gesprekken daar dan. Hij is een programma worden gecreëerd door die podcast? Of had nee, het die nog volle meer vragen opleveren? Ja, uiteindelijk bleef het vragen. Dat is de dubbelhit, hè? Met dat soort gesprekken altijd. Hè? Ik erin van, ik ben heel nieuwsgierig hoe André Kupers of Waardenek, het is een hele list wordt niet tussen. Ja. Hoe die erover denken, waar weet ik er wat van opsteken. Tenminste, die in de kriek dat die niet deze weer. Ja, en dat is gebeurd, maar
Maar Het, dan komt binnen ik met dus mij inzichten. een heel soort vragen. Ja, maar dat is natuurlijk maar alles. Dat is ik maar wetenschap, zeg je. Dan denk je van, oh, dat wetenschap. Dus dat is onderzoek weer door om dingen te witten te komen. Maar uiteindelijk levert elke uitvinding, elk iets wat ontdekt in de wetenschap, levert naar je vragen op. Levert naar je raadsels op, naar je mysteries. En dat is... Maar dit proces, ik zou dus ik heb een heel soort inzichten gekregen. En die bleun zich echt elke maand weer vernijen. Wat voor mezelf heel verriekend weer. Maar antwoorden binnen het net. Of zo. We weten misschien al net, we hebben uitkomen zullen. Maar je leert vol jezelf beter kennen, de users mens beter kennen. En dat heeft wel iets heel moois. En ik eigenlijk al die perspectieven die je krijgt, dat wie ik een les uiteindelijk die ik kreeg. Denk van, het is goed om zo volle verschillende perspectieven te jaren en naast elkaar te zetten en jezelf net vast te zetten in één mening of van sasjurik het of dit is waarschijnlijk, want dat is natuurlijk iets wat we wel gauw geneigd zijn om te doen, want dan hij een soort vastigheid van oh ja, maar zo zit het waarschijnlijk en dan en dan ging ik dat vertellen en dan is het van mezelf duidelijk, maar dat bestaat net. En de laatste podcastgast die ik interviewd heb weer Tamar Valkenier. Dat is zij is fulltime ontdekkingsreiziger. Iets wat mij heel wat aanspreekt. En En dat die al gaat dus- 2021, hè? Dat is, Ja. Maar die gaat dus elke dag maar weer het onbekende in. En die zei ik van ja, ik heb zoveel culturen, zoveel manieren van leven. Ik vind het wel fijn om even nergens meer van uitzoeken te wezen. Het heeft net zoveel zin om jezelf in een bepaald oordeel of een bepaalde mening vast te zetten. Want het is maar kijken op welk plak als best, bij welke mensen als best, hoe die daar werd je jongen. En dat is maar de hele grote thematiek. Dus dat heb ik ervan geleerd van dat vloeibaar. Hoe het erin stiert, hoe het er nooit en Er lid bestaan meerdere rond. weerheden, hè? Ja. En meerdere werkelijkheden. Precies. Is dat net de les van de laatste jaren? Ik wist van. Zullen Nou. naar die hele coronacrisis. Ja. Alles is een mening worden haast. Hè? Ja, Dus, maar dat is misschien ik weer uiteindelijk dus onze hang naar controle. Van dan ga je mening en dat vind ik ervan. Hartstikke idee. en zij eerst en net. Ja, en en zij net is, oors. maar Nee. dus ja, niks is hoe het denkt het is. Dus het kan altijd weer oors. En dat we die ruimte wat meer weten te houden en nou ja, dan beter luister je naar de oor. Dat zou misschien meer balans opleveren. Even misschien nog een heel persoonlijke vraag. Maar ik ziet ze altijd stralen. En ik ken hem als vogelman. Leven eerlijk wezen. En heid nou. En muzikant. Ja. En kom maar zien. Dus staat zelf van ik bedij een heel soort energie. Terwijl hem al die zwargen. En misschien soms bevlagen lulk binnen. En Zeker. hoe slaag je hem er meisje in beiden? Of misschien wel individueel los van elkaar. Ik weet niet hoe je dat had. Maar nog zat te stralen. Wij zitten hier in een prachtige locatie. Lawaai. Maar ik zie geen cynische Nienke. Nee, Maar dat is ook een grappige dat is toch wel een doelpunt. magneet. Ja, maar ik ken dat Het soms is zo wel makkelijk even... denk ik cynisch te worden met al die wetenschap die stop die in hast. Liek het mij, of niet? Ja, en dat, nou ja, ik wil eerlijk zeggen, dat zwiebert ik wel eens wat heen en weer. Dat hiek misschien in die eerste fase, of toen ik begon te scrollen, en dan doe ik dus een heel soort leisure-oer. Toen sket ik daar wel vaak in. Ik heb me dat heel goed hij kijkt, ik bedoel, ja, we zijn echt leuk. En dan mag Ja. ik het wel loslaten. Ja. Maar dat is moeilijk. Maar het cynisme kun je net echt verder dan, wist wel? Dus Maar dan toch denk had je, het ja, gegreept. dan jou je het op. En Ja. dan, ja, nee, maar dat is dus in sommige momenten shit ik daar ik in. En dan ben ik leuk en dan denk ik weer wel even sukkels. En, Ja. we En dan door het lid het al signaal maar naar de kloten gaan. Ervoor en dan denk je, nou, gaan Ja, we weer. precies. He, dan hast een lichtpuntje. En dan Ja. komt die krant in de oren en dan denk ik, ja, oké. Dus ik denk dus dat op het album, ik wil waarom, juist dat heen en west zwiept we Ja. tussen die emoties, tussen inderdaad frustratie, wanhoop, hoop, leefde, ontroering. Maar ben je er net bang voor? Dat het- We zijn zeker heel bezwaard. maar ik vat cynisme. mm, Of zit het gewoon net in je? Nee, ik denk dat dat uiteindelijk net in je zit om. Want nou ja, als je er een taai aan jou het op. Dus Ja. dan is het meer zo van ja, waarom zou je dan nog leven? Of waarom. En dat, ja, er zit dan toch. Ik een leefde voor het leven heel diep. Dat Of is zo. van natuur dus. Ja, en je hebben die twee mansjes bevrouwd zetten, die wil ik via begeleiden. En, nee, maar er is, die leefde voor het leven, die bloot dus ik. En dat je soms wel heel veel... Waarom maak je nou soms zulke domme keuzes? We zitten u zelf zo in de waai soms. Maar dat... Als ik dan weer uitzoom, dan ken ik naar de mensen en mijn ontroering. Ik denk van, ja, dat ben we dus. Zo zitten we dus in elkaar.
als je de hele oude mythes uit de Griekse tijd of nog verder waarom, dan lees ik al hoe de oermoed van de mens. Het zit in ons, of zijn dat er net samen uit evolueert, blijkbaar. Dus dan ken ik daar, soms ken ik er maar mededogen als je. Ik denk, oké, dit ben wij. En ja, ik weet niet waar we dan uitkomen. En ik hoop net dat we weer in een periode komen waar we ook gewoon haast zien slaan. Want daar ben ik natuurlijk bang voor. Dat het zapenspits dreun wordt nou, maar alles wat we over onszelf aanroepen. Dat we in oorlogen terechtkomen, in ieder geval in spanningen. En dat, Nou, het is wel een opvakte wereld momenteel. Zoals naar de grote leaders, er zijn een hoop opvakte types. Ja, nou ja, De Poetins, de Erdogans, ja. de Boris Johnsons. Het is wel een hoog haantjesgehalte. Ja, daar hoeven we net zoveel van te verwachten qua dat is een keer zo'n wollen dat we inzorgen dat het om balans gaat, zeg maar. Dat we hebben heel skoft nou leeft op een manier dat we volle meer nemen als wat we jouwen. Ik volle meer nemen als wat we neder gaven. En daarmee steek je de stoppoorten onder zijn eigen stonwaai. En je hoopt dat dat inzicht op een gegeven moment komt. En dat, dat het meer om balans gaat. Om het samenleven met elkaar. En wat eigenlijk alles is er. We hebben alles. We zijn hier. Richer dan dit kinderhaast net, toch? Nee, alleen dat je hoe de verdeling. Ja. En dat is iets wat je zou... Hoop je dat inzicht komt. Maar goed, dat is hoe snel gaat evolutie? Ja, ik weet het net. Dus je gaat de hele tijd heen en weer tussen die twee dingen van het wordt nooit wat en natuurlijk komt het goed. Stwarm. Hier ben ik noemen Ja. draaien. Prachtig noemen trouwens. Dat gaat voor mij hoe het langs naar verroring, naar die verroring. Vervolg je mij, dwing mij onder de groes, breng mij uit mijn vorm, verzwolg je mij, school, ik spoor is weer, ik spoor is weer. Stwarm van het album Plontus. Wij praten nog altijd bij Nienke Laverman. De premières komen eraan, 2 sterk zelfs. En we gaan praten over de muziek, want we hadden nog eigenlijk een beetje over de inhoud van de plaat gehoord. Wel aardig trouwens, want onder de plaat zei de dit is maak maar knie. Wat zei ze nog? Kneedgum of zoiets? Ja, Sietse die maakt het van elk instrument altijd weer wat oors. Dus die het op de piano, op de snaren van de piano kneedgum plakt. We zullen best posters maar ophangen. Hoe komt ze erop? Ja, geen idee. Hij is verder wel aardig normaal, hè toch? Verder is er nog best maar om te praten. Maar soms dan, dan komt hij Nee, met dit heerlijk soort zijn dingen. creatieveling. Ja. Maar het gaat door soundjes dit en sound dat. Want Ja. wanneer komst toe in dat verhaal? Want ik wil even met haar over de muziek en het creëren. Want het idee begint bij die. Ik kom en doe kost mij een teksten en een thematiek. Ga je dan al een melodie in de hollen of komt dat pas later? Soms, maar eigenlijk meestal letter. Ja, soms tijdens het scrollen zit er al zuiver een melodie in iets. Maar, en eigenlijk, hij volgt dat proces natuurlijk al van, we hebben het erover, van wij gaan het hoor. En dan is hij eigenlijk los van mij al themaatjes ontmaatsen, muzikale thema's bedoel ik dan. Dus stikjes op de piano die een mooie melodie hebben, of een mooie harmonie. Of maar beats die te maken. Die beats, die is trouwens juist die niet noemen, die binnen eigenlijk alle jaar maken op een elektrische gitaar. Wat ziet ze dan weer op drumt. Nog zo'n voorbeeld van een instrument wat er net broekt op de manier zoals dat bedoeld is. Ja. En op een gegeven moment zeur ik dan matches. Dus dan jerken ze iets van hem, een pianothema. En denk ik, maar dat is echt bij die tekst. En dan ging ik er maar een puzzel in van, en dan kom ik vaak met een melodie. En zo vallen dan dingen bij elkaar. En maar deze, maar Stwarm, hier hij het themaatje al van. En dat vond ik zo'n mooi thema. En dan dacht ik, maar hoe kan ik daar nou iets bij maatje wat dat op hetzelfde niveau wissel? Dan denk ik, die wil ik sowieso hebben. Dus dan daar wie de muziek weer eerst en daar ben ik de tekst bij maatje. Maar ben al je brokjes dus? Ja, en op een Een gegeven moment brokje is dat een zit, een puzzel. brokje dit. En want je mag nog bijvoorbeeld Peter Siebing, hij hem erbij horen. Ja, dat is dan in de lijst. Dan noemen ze al eigenlijk al clear. En dan zit het eigenlijk al in de eindfase dus. Ja, als gastmuzikant die het nog krijgt en een mooie rauwe randjes toevoegt. Maar de thema's, de akkoorden, alles zit dan al clear. Ja, dat wie toen al clear. Ja, Ja, klopt. ja, Ja, dat ja. maakt je weg misschien twaan.
Want hoe maken ze het aan? Want er zijn al je brokjes, een stukje tekst en een melodie en een sound hier. En dan het produceren in een geheel. Een nummer, met een kopstut en een midden. Ja. Dat denk ik me wel pittig. Of Ja, ben je nou ja, met tussen IMG working Safir dat vanzelf gaat? Gevoelsmatig? Ja, we vielen hem wel heel goed om. Dat is ook de reden waarom we überhaupt gearworking. Hij is eigenlijk ziet van de eerste plaat is hij belutsen. Silas zat wie hij was maar een van de eerste Zie je muzikanten toen die ik dezelfde kreeg. rol al een beetje? Of is dat ik wel weer evolueerd, zeg maar? Toen wie die wel een muzikaal leider, zeg maar. Van want toen hier meerdere muzikanten bij. En omdat wij altijd, ik hoef hem nooit wat uit te lezen over wat ik jaar of Toen wat al ik bedoel. net, Nee. En soms is dat weer eens wat meer naar de achtergrond gaan. Toen heb ik Sony lang heel intensief met Bart Veenstra werken meer als producer. Ziet ze wie er nog steeds bij belutsen, maar daar wie minder op de voorgrond. En op een gegeven moment heb ik gewoon zo van, ja, we willen het maar zien twaan doen. En toen heb ik de mogelijkheid om thuis alles op te nemen voor het album. We hebben een soort studio vlak bij huis. En dat is zo fijn om zo'n gelijke stemde te hebben. We doen eigenlijk alles misschien twaan. Meestal zeggen ze wel eens van, we met helemaal gek van elkaar de hele dag. Maar dat hebben wij net. Heerlijk toch? Ja, dat is Ja. dat vind ik heel bijzonder. Ja. Dat je, maar is het een soort puzzeltje. En het mooiste is je dingen een beetje vanzelf op zijn plak vallen. Dat hier bijvoorbeeld bij Your Ancestor, daar hier ik die tekst kleer en die hekken ze even insprutsen. En daar zette hij gewoon iets wat hij hierbij. En we dachten, nou, dit is het. Hoeft niks meer te gebeuren. Nou, dat is het mooiste. Maar dat is echt net bij elk noemen dat vanzelf gaat. Maar Heb je dat muziek gedeeld? Hè? Kost Ja. je nou naar binnen in die studio of ben je er constant bij? Of denk je, nou, dat is iets, laat het maar even. Misschien plak, gum en weet ik wat voor dingen. ja, En ik liet hem ik vooral... ger het aan, is wel even. Ik liet hem lekker knoeien. Ja, hij neemt dan gewoon dingen ik op. Ja. Van dan liet hij weer eens van, goh, dit duwt Ja, dat bedacht snap of het ik, ja. vies van deze sound. Maar En ook is dus net... nou, op een gegeven moment wel, als we dingen... zitten en ja. Nee, dat is wel leuk. Of zo. Of Nee, ik jij dat wel, als hij er maar komt. En dan, als we natuurlijk dingen echt bij elkaar zetten en het opnemen in en het echt, de noemers vermoeid zit, dan zitten we misschien twaan er om te werken. Maar en het is een soort idioom, muzikaal idioom, van welke klanken wel en net, want je op een gegeven moment ken je net meer alles. Als er in elk noemer weer wat oors voorbij komt, dan wordt het er net een homogene plaat. nee, dus op dat een gegeven maakt ik nog in. Een Ja. nummer maakt bij elkaar in elkaar passen. Maar het Maar een album hele- maakt ik nog in een geheel worden. Zeker Precies. met die verhaal. Ja, het moet wel eer familiewijze, zeg maar. Ja. En het eindmixen en masteren en al die dat soort technische dingen. Bemoeist hij daar nog mee? Of is het... Ja. Shit, dan komt die control freak bij. Ja, nee, ik weet- Maar dat is weet er natuurlijk, net, ik, van omdat niks mee. er heeft er al staan, op een gegeven moment zo'n idee van vormen in die holle van hoe dat klinkt. Maar dan heb ik werkje van meestal dat ik al volle langer maar werkje, dus dat is ik heel fijn. Dat Die is al op een bepaald niveau. Hè? Precies, daar hebben Harry Zwerver, daar werkje bij mij als voor de mixage en Al Darcy. heel lang, hè, denk ik. Ja, die weet ik bij de eerste plaat al bij. Ja. En Darcy Proper, die zit in New York, maar de kist, via Zoom en we begrepen elkaar ook heel goed. Die doet de mastering. Die doet de mastering, ja. Die ziet dat hij die wissel op, maar die is nou naar New York verhuizen. En we dachten, ja, dat ken ik goed digitaal, zeg maar. Dus dat is zijn laatste fase. Daar hoef je net bij te zitten per se, maar zij begreep ik precies wat wij bedoelen. Doe best net alleen, of tenminste, het Engels broeken hier nou, maar ik meer spoken word-achtig. Ja. Ik ben een kind van de jaren 80, die mij bij vragen was wat ik aan Anne Clark. Ik weet als die kist. Dus vond ik een hele stoere dame uit die tijd. Want wat je mij vaak zei is dat het meestal gewoon Laurie Anderson denken. Die ken ik. Of nee, ja, net die moest ik even op ziekje. Ik word niet in een hockey trail, maar Anne Clark is als in de jaren 80 dat wie het wel de dame spoken word. Ja. Dus ik mag naar luisteren. Ja. Niks maar goed. Moest ik wel denken. Maar ter inspiratie haast naar oren luisteren. Ja, ik heb wel naar Kate Tempest soort luisteren. Waarom? Die vind ik wel briljant. Inhoudelijk of ja. toon? Ja, alles eigenlijk. Daar komt dan alles samen bij elkaar, van mijn gevoel. Zij maakt ik echt conceptalbums, wat mij heel goed aanspreekt. Heb ik een thematiek, zelfs zuiver een verhaal, wat toch een heel album rint. Het album werd ik een soort naar luisteren, Let Them Eat Chaos. Dat is van eigenlijk een soort toneelstuk. Het volgt zo'n personages die uiteindelijk bij elkaar komen in een grote storm die het nachts uitbreekt. En zo. En dat zit nou zo goed in elkaar, dus het heeft een bepaalde literaire kwaliteit, maar het is gewoon heel tagonkelijk en verbindend. Hoe het zij, dus ik weer die toon, weet ik naar ziekje moest om net meestal aan te stitten, maar om meestal uit te nodigen. En dat doet zij heel goed. Zij is heel warm eigenlijk. Heb ik bij een live show van haar West in Paradiso en dan is dat ik zat, dan is direct
had ze die hele ziel direct bij haar. En ik denk, goh, daar kan ik een soort van leren. Dat vind ik mooi. Dus, en ja, gewoon het spelen maar die Engelse taal. Maar hoe die klank die dan... kist die soms echt op de klank vooruit helpen litten. Dus ik hoe soms net vanuit de betekenis te bedenken wat ik zissen wil. Maar ik ken de klank het werkt van litten. En dan kom ik vaak op zin dat ik denk, wow. Dus die heb ik dan net betocht. Maar die ben eigenlijk volle beter als wat ik denk ik in hier van tevoren. Omdat die klank die helpt. Dus dat is bijvoorbeeld hoe ik met Your Ancestor werken heb. Dat vond ik eerst maar wat gek, die zin die er ontstaan. Van, this is your ancestor speaking. Ik denk, wat is dit? Wat hebben we hier? Nou, en die scroll nou maar zijn regel op. En echt van, nou, ik weet net wat dit is. Dat is wel een heftig begin, inderdaad. Ja, en ik dacht, is dat te ingewikkeld? Dat snappen mensen net dat we hebben. Het is eigenlijk best, zeg maar, 304 in de tijd. Het is eigenlijk een brief naar onze achter of eigenlijk in het Fries, bands. Ja, precies, ja. En dus ik hield een beetje zo aan de kant van, ik weet niet dat dit wat is. Maar elke keer kwamen we wat zin bij. En vooral ik hopend dat de klank zit daar ik zo'n zin in van... To not get lost in the future, you must know your past, right? Dus strijk je die ast. En pas achteraf zie ik wat er staat. Ja. Ik denk, oh, dat is een goede zin. Dus ontstaat, zo noemen we dan. Maar ja. Fascinerend, heel prachtig, ja. Even naar het nu en de komende dagen. Ja. Wat kan mensen zonder alles voor te jagen hebben? Wat kan mensen verwachten? Is het Nienke de jongeres, Nienke de dominee, Nienke de spoken word artiesten? Ik gooi maar wat. Of is het de combinatie van een aantal? Ja, wat voor show wordt het? Waar komt er op? Vreed in de Lamar voor het eerst. Ja, je had al op viert, maar dat wordt dan de première lang. Ja, dat is de première. Ja. En zaterdag hier in de Lawaai. Ja, nou gewoon wat voor show wordt het? Gewoon een Nienke show? Ja, het is wel, er komt soort op die ouw. Ik vind een goede omschrijving dat het een muzikale trip is. Maar er krijgt soort door die hinnen. Omdat het dus mooi video is. Dat is trouwens echt wel te gek, hè. Dus werk je met Douwe Dijkstra, hè? Ja. En er binnen verschillende Douwe Dijkstra's, maar dit is de videokunstenaar uit Zwolle. En die maakt het briljante dingen. En wat ik zo mooi vind is dat hij werken had, ik moet Doenseres, maar Dunja Jocic. Want de clips had ik zien. Ja. Die hele thematiek van die clips, werd er inderdaad een danser bij zit en dat is soms helemaal blurred en gries. En ja, hij had zijn stijl. Ze moest er echt letterlijk in zoeken, dat beeld. Ja. Dat broekst dus ook weer in die vaststelling. Al wordt het heel oors. Het zijn net de clips, maar wel zijn stijl. En dan zit ik humoristisch randje om, wat ik heel fijn vind. En ja, dat krijgt alweer hoe die hinnen in die halfnoemers. En uiteindelijk dus een soort verstilsteek aan het eind, waar ik hoop dat we, bij elkaar komen. Maar ja, dan is het beste omschrijving misschien dat het een trip is. En ik hoop dat mensen hun daar een oor aan willen en zien wat het dan doet. Ja. Muziek, nog eens een keer muziek. Ja, en beeld dus. En dat is voor mij, ik denk dat bij mensen bij mij net wend. Natuurlijk, ik ben hier van tekst en taal. Maar dat visuele, dat is natuurlijk... Waar ben ik wel heel visueel insteld misschien al. Dus dat is ik wel iets wat werkt op u. En eigenlijk is het misschien wel wat wij in het dagelijks leven... We krijgen een soort altijd te verwerken is. Wat informatie, een soort beeld. En uiteindelijk, en dan is het bezinkt iets van... we dat even indalen litten. En en dat laatste stik, daar weten we dus ik net hoe lang dat wordt in zit. En dan ben ik heel benijd wat er bij meesten... Dat moet je loslaten, hè? Ja, precies, loslaten. Oh, dat is een prachtige uitdaging trouwens. Dat die zelf dwars onder te doen in dat opzicht. Ik hoop dat ik meestal de reminder me ken. Het is echt een reis wordt. Wat hoopst? Satrianne, de Lawaai en Oer of Alve. Mensen gaan hun laatste drankje gewoon een keer naar huis. En dan miest het wordt. Wat hoop je dat mensen in de auto zien elkaar zitten? Van mooie vaststelling en dat heb je op denken zetten? Dat een beetje? Ja, dat het iets rekken had. Ja. Het kan zo verschillend wezen wat dat bij mensen doet. En jongeres. Dus dat betekent om een muziekverhaal te vertellen. Hè? Dus ja, zeker. Ja, het is zo mooi dat je muziek als middel hebt. Je wilt natuurlijk hoe dingen hebben. Ik denk dat het zo belangrijk is om het hier misschien al een oer te hebben. Omdat we er net omheen kennen. Maar dan is muziek zo mooi omdat dat net op een rationeel level binnenkomt. Maar altijd via de emotie. Dus ik hoop dat het iets doet. En dat wil ik net van mensen invullen wat het dan dwam had. En wat ik dan mooi vind zoeken. Maar dat het iets doet. En wat ik nog terugwerk in de dag daarna.
dan vind ik dat heel mooi. Vind je het leuk? Heeft er zin in, die tour? Ja, ontzettend. Busje, rijden, kilometers Ja, maken, jong. omhing je, wacht je, soundchecks. Ja, dus wat ik zei, Heerlijk. dat Arone hier, dat het alleen maar winstwest had, dat we dat extra hier kregen hebben. Maar wat we natuurlijk ontzettend mist hebben, is dat contact met het publiek. Het gaat toch om de uitwisseling en om het dealen van wat je Maak maken een tour, hebben. hè? Het opbouwen. Oh, ja, dat is mooi, want we hebben een te gek team. We Precies. hebben echt zo'n mooi team, dus dat is gewoon lol. En daar heb ik heel bot zin in. En de positieve zenuwen van een vaststelling, komt het Ja, al goed. De spanning, ja. En dan de ontlading. Als We het staan even op scherp. Ja, dat is volle beter dan thuis voor de laptop zitten. En even net zij worden thuis dus. Nee. Nee. Laten we dat ik maar loslitten. Ik vond het waar genoeg om met die te praten. Nienke, succes met de tour en de beide premières. Nogmaals Amsterdam en Drachten en daarna het hele land erop. Nou, we'll meet again. En succes. Yes, for sure. En, succes in ieder geval met de hele tournee. Dank je. Dank u wel. Ik zou die sissen willen, dat ik hield dit vaker